Dames en heren, het heeft de organisatoren van dit spektakel nogal wat moeite gekost om een magistraat te vinden die bereid was om deze revueavond te openen. Magistraten zijn in deze gemeente nu eenmaal dun gezaaid. En als ze al rijk zijn om geoogst te worden, dan zullen ze als organisatie minimaal een vrijkaartje moeten aanbieden om überhaupt hier op te treden. Omdat persoonlijk dat vrijkaartje te kunnen bemachtigen, heb ik de nodige concessies moeten doen. Zoals dat bijvoorbeeld is het aantrekken van deze outfit, die mij nogal enigszins wereldvreemd voorkomt. Dames en heren, ik moet zeggen dat ik het bewonderenswaardig vind dat u de moed aan de dag heeft weten te leggen om hier vanavond een aantal risico's te gaan lopen. Want wat mist u vanavond bijvoorbeeld allemaal? U mist Onderweg naar Morgen. Een soapserie die bij iedere normale Nederlandse tv-kijker de onweerstaanbare drang oproept om nooit meer kijk- en luistergeld te betalen. U mist de 2143ste aflevering van Goede Tijden, Slechte Tijden. En of u vanavond in dit theater per seconde wijzer wordt, is ook nog maar de vraag. De revue gaat trouwens dusdanig lang duren dat u zelfs Barend en Van Dorp zult moeten gaan missen. En dat is met name erg voor die mensen die sowieso niet van sport hielden. Dames en heren, de zekerheid die u normaal gesproken thuis gehad zou hebben, onderuitgezakt in uw luie stoel, wordt u nu ontnomen door de eerste echte dialectrevue. Ruim 140 medewerkers zijn verantwoordelijk voor de uitvoering die u zo meteen gaat zien. Al deze medewerkers hebben de afgelopen maanden veel vrije tijd gestoken in deze productie. Ze hebben dit niet alleen vrijwillig gedaan, maar ook met heel veel plezier. Dit gebeuren kan natuurlijk niet gerealiseerd worden door vrijwilligheid en plezier alleen. Dankzij de goedgeefsheid van vele sponsoren is het mogelijk geweest om dit product tot stand te laten komen. Vanaf deze plaats heel hartelijk dank hiervoor. We zullen vanavond in dit huis een aantal spelregels moeten afspreken. Het schitterende programmaboekje dat u zojuist gekocht heeft, maar ik heb begrepen, u heeft dat gratis gekregen. Ik snap er even waarom dat ik het wel heb moeten kopen. Nee? Oké. Nou, en wanneer u dat nog niet gedaan heeft, adviseer ik u met klem om dat alsnog te doen. Dat kunt u beschouwen als een soort wegwijzer door het hele gebeuren. U treft er niet alleen de medewerkers en de sponsoren in aan, maar ook de zagen en legenden en de teksten van de liedjes die hier vanavond voor het voetlicht worden gebracht. Wanneer u in dit programmaboekje foto's aantreft waarop medewerkers met de benen de lucht in staan afgedrukt, dan is er iets mis. Omdat er in de revue geen acrobatiek of trapeze acts voorkomen, heeft u het programmaboekje waarschijnlijk ondersteboven in uw handen. Tijdens de revue wordt in de zaal geen drank geserveerd. Halverwege de uitvoering is er een pauze ingelast en kunt u gebruik maken van de bar. Ik acht het als mijn plicht u op te wijzen dat het nuttigen van 20 of meer alcoholhoudende dranken de rijvaardigheid kan beïnvloeden. Raadpleeg bij twijfel uw huisarts of apotheker. Verder verzoeken wij u vriendelijk om tijdens de revue niet te roken. Ik ben ervan overtuigd dat op dit moment achter de coulissen tientallen medewerkers staan te trappelen van ongeduld. Ze zullen, net als tijdens de 2 voorstellingen die we reeds achter de rug hebben, ook vanavond hun uiterste best doen om u iets te bieden waar u nog heel lang over zult napraten. Ik wens u allen een uitermate plezante avond toe.
achterover, lekker lui in de gestoel. Spel dat kijkt nu zo beginnen, wat plezier is ons parool. Over mensen, geen kabouters, lilliputters, overal niet. Morgen gaat wat ze dan zien, en antwoord liggen in de knie. De overman moet vleugellief, Ermeldief maakt er niets goed. En komt dan straks als ze in bed doet, en voelt je niet de ganse goed. Maar als ze met dat manneke schopt, dan komt dat dichtens niet op de stand. En bloot die ene boerennek, gezicht van morgen naar de mond. De oude man, de man die alles kost en kan. De oude man, wat is de wereld nog van plan? Maar door de boel van Knalendieke leed het manneke watersnood. Hij moest zijn hoofd toen vlot verloten, vertrok naar huis, maar niet verjood. De oude man, de man die alles kost en kan. De oude man, wat is de wereld nog van plan? De oude man is teruggekomen, vertelt wat er heeft metgemaakt. Hij is al altijd veel gezien, hij zoekt de motor wel bespraakt. De oude man, de man die alles kost en kan. De oude man, wat is de wereld nog van plan? De oude man, de man die alles kost en kan. De oude man, wat is de wereld nog van plan? Allemaal moet echt pijn. Wat is dit? Moet ik weer gaan zitten? Ja. Ja. Hey. Is ze bang? Hier ook niet? Ja. Jongen. Ja.
Ja. Oh. Oh. Ja. Oh, ja. Oh. Ja. Ah ja. Oh, alles. Het is reeds jaren geleden dat u naar mij heeft gebeden. Dat u, ongelovige, de spot met mij dreef. En mij verbannen heeft naar... Oh. Je kijkt weer een smoutper. Smoutper. Is het dan echt al zo lang her dat je niet hebt aanbeden en alles aan mij hebt toegeschreven? Ja. Dat kost gebeuren, wat mooi. Ik hou zelfs de schoot van het aardbeven. En uw kijk. Hier hebt niks te missen. Ik zal echt de grosjes wissen. Want ik ben de Reuverman. De man die alles kan. Die woont in de dieken. En ik heel goed lees blieken of het met wie wil of niet. En zich niet beklaagde bij de geringste shit. Hier stuit er nu. Lang niks van me gehoord. Maar ik weet nog goed wat er is gebeurd. Oh. Mooi, ja, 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 ja. Oh. Oh.
mama. Wat een schoon meisje. Dame. Kom. Hey. Oh. Wow. Ja. Hallo. Oh. Oh. Zo. Nou heb je het. Niks te lachen, mevrouw. Niks te lachen. Nou heb je het. Oei, is dat gaat gebeurd? Nou heb je het. Ik ben nooit weg geweest. Dames, kom. Oeh. Geen het niet willen verdrieven, BMDS. Maar je bent druk. Ganselijn! Op nu. Ganselijn! Goed. En ik heb er dus allemaal bijeen. Ik kom uitgesloten loeren door de geschiedenis van de dorp van burgers en boeren. Klopt dat? Burgers en boeren. En dan zeg je weer met veel respect. En dat man heeft bestangen. Het is niet gek. Ik laat het nu beleven wie in de geschiedenis stuit beschreven. We gaan terug naar ongeveer het jaar 900 en nog het. Toen was er een mevrouw die deed dit. Die deed dit.
mevrouwen, het keer niet soms voor mij in tas op. Ik zal u vriendelijk beloenen. Hoor eens, een bus nou eigenlijk. Het is een schoenjas. Een bus dicht worden. Wat ik mooi. Van over. Maar nee, dat was hoe hij ook en een dikke beetje. Dat is wel goed. Wat doe ik niet aan gouden met nachten in de popollen op daar? Van zitten. En toen hebben ze het spul. Ik zie je nou vandaag. Oh nee. Ik ben van de streek, mevrouw. En ik ben op zoek naar Gardaria, de zuster van keizer Otto I. En ik wil commissies met haar doen. Ja, maar ja. Zaakje doen. En hoe heet dat dan wel? Waarom zal ik u dat vertellen? Ik ben een hier van zand en ik ga niet met u gewoon vallen. Nee, dat. Moet u hebben wie de volgende tijd is nu? Nee, ja, van staan. Zal dan het van leuk. Edele heer. Je had toch eerder niet een tas opgeluid? Dat kunt er wel in gaan. Je moet weten, ik heb een ontzettende lange reis achter de rug. En ik rammel van de honger. Ik werk niet lang in de file gestaan ben. Ik wil langzaam maar zeker zien dat de Oest-Westbaan er komt. Hij in de ganse omgeving heb ik altijd een herberg kunnen ontdekken. Vooruit, zet niet maar zijn in. En wat gaat niet dat kosten? Vertel ze mij af wat je hier komt doen. Neemt je dat zo? Niet voor mij. Maar wel anders zaken. Maar als je mij dan ja zaken vertelt, wat je hier nou eigenlijk komt doen, dan kun je dat vertellen. Zeg dat geen. Je kent toch geen? Dan maar één. Alleen dan maar. Ik kom van het kapitel van de heilige Sylvanus geschreven. En ik ben heilig met een speciaal opdracht. Een speciaal opdracht? Een speciaal opdracht? Dan mag er mij gaat misschien. Maar niet dat ik misschien ben. Maar ik geef aan hier alles. Want weet je, ik ben een levende eerste. Alles wat hier in de deur gebeurt, ja dat weet ik. Dus dat wil ik ook niet. Wie? Een van Maastricht. Heb je weer hier in de deur, pa? Ik weet niks van een van Maastricht. Maar we zoeken dat jij weet. Dan weet ik het niet. Laat ik me eens even voorstellen. Ik ben hier Melchior. Afgezant van het kapitel van Maastricht. Schepen van Maastricht. En ik doe dan nog een peer. De zuster van keizer Otto heeft mij gezegd dat dit gebied hij voor een paar cent te koop is. En veel bij ons in Maastricht verzint hij wat erin. Je moet weten, het land hij is groen en vruchtbaar.
En misschien, heel misschien, dat het voor ons Maastrichtenaren misschien wel een functie kan hebben in de toekomst. Zo wie al heb gezegd, ik ben dus op zoek naar Geberga. De kop officieel te bekrachtigen. Oost-echt. Verkopen. Arme streek. Hé, nee. Wat ga jij dan doen? Wat ga jij dan doen? Wat ben je dan? Ja, doe het zo. Komt eigenlijk wel goed uit weer. Want weet je, toen zij zijn in Maastricht van de weg. En ja, zij kon niet komen, ja. En ja. Mevrouw had mij eigenlijk even wat vertellen, hè, dat ze dat ook wel aan ons kunt geven. Ja. En dan zorgen wij wel dat ze blijven. Ja, makkelijk. Ja, dat kreeg een goede bestemming. Het gebeuren doet hij het maar. Nee, die kunt je niet, hè. Pas geweest. Ja, net nog, hè. Net nog. Ja, net weg. En die is dik krank. Oh, dat is zo weer Ja, slecht. kan best dat hij nog in bed ligt. Die is wel eens op bed. Die is ook wel aan ons op binnen. Die kun je op het zien, hè. Oh ja. Ja. Kunt het niet heel lang in. Het is wat is dat? Ja. Een lang reis. En je dan is het echt leuk meer. En het wordt koud. Koud, ja. Laat. En we zijn toe als in zijn eigen wilde. En ze zei nog dat ze morgen zou komen. Ze zei nog dat ze morgen zou komen. Ja, dus je kunt ze vandaag. Die kun je. Doe het wel lang. Alleen moet je niet bezopen. Ja, dat is geen meer. Alleen dan maar. Hij heb je urparkparassen. Want je er maar voor zorgt dat je bergen die ook allemaal krijgt. Goed zo. Dan is voor mij het werk heen gedaan. Ik kan dan weer snel terugkomen, zodat ik nog voor de duurste terug ben op de friethof. Ja, dat is goed. Iedere vrouwen, Ja. maagden. Goedemiddag. Ja, Tot ziens ook, ja. Bedankt, hè. Voorzichtig, ja. Bedankt. Een stukje komen wij. En het paard, hè? Ook even met. Wat? De rieken hebben geld genoeg, dat zoekt ze net toch wel. Een grote moel en zondagspak, de rest is hun egaal. Maar dat is Maastricht, de edelman, de tassen vol met goud. De eeuwen weer de wind en nacht, dat voor zijn eigen shows. Gerust gezien wie nog is. En geef wie enig shot, kansblokken en hoedje dronken erwtenzak. Gerust gezien wie nog is. Weer draaien een buurtje uit, het horen het te streek. Weer draaien een buurtje uit, het horen het te streek.
gezien wie dat is. En geef me jij de schot, dus wakken en hoedje trokken erwtenzak. Het gerust gezien zit, gezien wie dat is. Weer draaien mijn plaatje goed, dat woorden de streek. Station weer draaien mijn plaatje goed, dat woorden de streek. Dat woorden de streek. Ben je... Veel betreft, lekker hebben, hè? Dus, kleintje stuk. Ja, vast. Wat door weer, stel hè, als Gravalega erachter kunt, dat we er al 4 verkoeteld hebben. En dan? Als je werk gaat erachter kunt, je moest ook niet denken. Pardon, weer als je werk gaat erachter. Wist je het zelf? Gaat bijna. Ja. Ja. Is die ooit hier geweest? Ik weet het net zo dus. Nee, mensen het zo dus. Mensen dat die ooit naar kunnen. Ja? Nee. Hoe zie je? Schijt toch niet gekund, jongen. Schijt toch niet in het woord. Ja, ik dacht van misschien kunt u wel. Nee man, het gaat dus zoals ik doe. Ik doe maar. Schijt toch niet in het woord. Oh! Nog één. Hallo. Ja, ja.
Ja. Hé, Jumske. Ja. Zo! Steun in de geschiedenisbeuk, maar in feite is echt vuil oja. Ik ga me nog terug naar de tijd van de kaninenvellen. En laat ik met beleven wie de heer verkoeteld wordt, voor dat het grosje worden. Toen de tijd heeft ze ook al een gemeente gehad die de besloten nam voor de mensen op de straat. Het probleem waarin de zon en het pratsch. En deze wies nu zorgde voor het zever en vuil, heel veel kwatsch. Wie men het toen oploste, kon geen doen beleven. Verkoetelen is het woord wat we daaraan hebben gegeven. Misschien dat hier gelijkenis zingt met deze tijd. Geen angst! Geen angst, Rabo! Geen angst! Alles is verzonnen. Es of het toeval niet. Geen angst! Alles is verzonnen. Es of het toeval niet. Hallo. Ja. Geen angst. Alles is verzonnen. Es of het toeval niet. Funs, wel dat hebben we hier gehad, wil ik wel zeker weten dat we hier ook zwemmen halen. Ja, ik al doen een kleine zaak gewoon niet. Dat de meesten nu op ons zullen staan. Ja, maar hoe weet ze dat zo zeker was? Ja, dat is gewoon daar. Hoe heb je de zaak met zeker niet omgekocht, hè, Funs? Toch hebben we leven weer. We kopen de zaken door. Ik ging op het algemeen belang en voor de ouderen en gebrekkingen. Wat ben je toe? En ze niet gewoon het houden over deze omgekund. Dan komen we hier nooit van op dat gaatje. Alleen al die dingen die zo slecht verbijten, die komen nooit van op hun door.
aan doen wonen. Du willst doch immer so gauw wie möglich in den Rat kommen. Kennst du ja auch eine Sonne an den Kopf sehen? Dat vind ik vals. Dat vind ik vals. Het gaat om het algemeen en voor de overheid gebruiken. Ik laat me dit fout beschuldigen. Als het me goed bent, als ze dat nog één keer tegen me zegt, dan stap ik op voor die dreunen van die hartstikke. Hé, Bas! Hé, wie is dat, man? Hé! Hé! Wie is dat, man? Hé! Ja, hé! Hé! Nee, dat is het zeker van. Als ik dan stap met die dreunen van die hartstikke. Hoe hè? Die de groene met Joske. Dat wordt niet tegen. Dit is toch tegen dat de hoedburger en zo'n kunt. Zo niet goed zijn voor het voorderwand voor bestand zeggen. Dat kan ik niet meer tegen. Zeg, soms, ik heb het net zo juist aangehoord, maar als er hier hout hier over de zon komt, ja, zou ik misschien aan de andere kant ook de herweg kunnen beginnen. Ja, ik ben wel zo, hè. Als hij niet eens zo komt, hè, dan kun je me toch een terugbod dan niet meer verdelen. Wat kunnen we dan altijd over hebben, Annie? Ik heb het weer iedereen goed gehad. Ook met Big Funs. Dat is ook eigenlijk niet Big Funs. De wedstrijd is geen voor de familie aan de grootste partijen. Dan moet ik niks aan. Programma's. Daar weten we nog. Ik denk dat we gewoon nog met politiek bemoeien. Dat moet ik niet helemaal niet hebben, dat moet ik helemaal tegen. Ik vind dat die de zaak eigenlijk vergoedeld wordt. Hoe rond doe ik in de geleden? Ik ken het een mooie weg. Je mist komen voor nu, hè. Ik ken verrijkers voor nu, hè. Ik ken... Nee, ken ik het die bank. Nee, die bank. Dat ken ik ook. Boah, ik ken voor u. Joske, heb je nog niet in de gaten? Het gaat om de lu. Het gaat om wat te beers. Geef me die lu. Ja, wat steekt mich aan te bieden hier, Tom? Wat steekt mich aan te bieden? Zit er voor mij soms een nieuwe vergunning aan? Ik begrijp zo dat ik niet ga. Door dat soort politieken leer ik me niet. Als je maar rekening houdt met de oude en gebruiken je. Is niet een dingen, maar je had het niet, joh. Zo is dat voor meneer niet. Kijk, en dan hoef je geen te betalen, dat is niet van mij. Zo ja. Woorden. Alsjeblieft. En goed, dat ze ook in de ring hier. Kijk, hè. Je brengt je niet maar je gaat te eten. Heb je dat niet? Zo goed is het een zaak als je gaat te eten. Ook voor de ouderen en gebruiken. Ik heb Apple worden gezegd. En ik heb ook wel een boek geleerd van die dat economisch verantwoord financieren. Ja, hoe heb ik dat zo gezegd? Misschien zo'n beetje met de moeten beginnen niet. Hier zien we de regels. Je biedt niet het algemeen belang en dat ken ik niet tegen. Niet alleen het eigen belang en dat word ik ook tegen. Hier maar dat ik aan dat soort praktijken niet meedoen, want dat ken ik niet tegen. Ik ga even. Als het allemaal zo doorgeht, dan hoor ik dat vanzelf al. Want zonder mij, dit gaat toch niet. Wie mensen leven. Als ze genoeg is, dan kunnen ze gaan niet metvallen. Dat kan ik wel net. Ik ken de lu, ik ken de regels en een groot programma maak ik aan ook. Hier speel je drinkt ik even door niet. Dan best ik laten stil. Die mensen dat lijkt. Dat kennen net zo'n deeg. Ja, omdat ik de emstigste ben met een haak. Zonder mij kreeg het hout voor de zo'n gaar ontsneer. En ik meen dat ze niet deed een eigen belang. Dat doet Lee ook meer. Dat is liefsboot en door is Lee meer tegen. Hoe word ik even? Had je dat voor de stem op RG? Nee. En ik geloof, ik stem niet vandaag. Maar op mijn steun kunnen ze rekenen. Kom Joske, ik wil nog een bierles en het algemeen de zaal Hollands hebben. Ik weet niet of ze dat leren kent. Dat zit in dicht.
Of nee, als dit cultuurbouwer is, dan weet ik niet of het wel weer te behouden is. Och, kom met. Kom nou. Daar, Funs. Nu zijn we op een lijn. Mogen gezegd wie die komen zitten heeft. Ja, die ook. Funs. Ik geloof dat er alles wel goed komt, hè, Funs. Funs. Ik weet dat we de zaakje best goed onder controle willen. Wat is er in? Funs, ik denk dat we het goed met elkaar kunnen brengen. Wil je nog even van die ringje, Funs? Ik pak het. Hier, want ik heb ook een extra glas. Ah. Zo genoeg, Funs? Nee, hè? Alsjeblieft. Funs was ook een schaar. Een dikje voor lang. Eén. Twee. Afpakken we van Robert. 3. Funs. Ja, joh. Van de vrouw, dan ken je nog geen chocolade. Ja. Hoeveel ken je erop zitten? 3. Oh ja, dat is niet. Spaar je jong zoekersakjes. Jo. Hier heb je er ook zo heen. Alsjeblieft. Wat een prima. Wel, Funs, ik geloof dat we het goed met elkaar kunnen brengen. Hanny, ik geloof ook dat jullie zaken goed van elkaar hebben, jong. Ja, ik moet weer klagen, Funs. Gelukkig niet. Maar ik heb alleen, wie zit er met die vergunning? Zo kunnen we er altijd aan van hebben. Ik regel zo gaat voor zich. Maar moeten we dan niet waren ze een keer samen met jou niet? Nou, Funs, dat lijkt me nu zo'n fijn idee. Ik heb een piel, ik heb een boog. Alleen, ik heb geen jachtvergunning. Dat is ook een jachtvergunning. Funs, ik heb geen jachtvergunning. Dan komen we gewoon met voor ons met. Dat zijn nu van die kleine dingen die staan voor ons moeten hebben laten. Dat regelt voor ons, dat wil ik. Kom ons gewoon met voor ons met. Ik kan toch wel op die stoel rekenen als ze de stommen aankomt, of niet? Funs, op mijn stum en op mijn steun. Dat kan stikken trekken niet. Ik zal het nog sterker verstellen, Funs. Ik zorg ervoor dat de vrouw oog op dich stelt. Oeh, dat is van mij. En hier familie. Oog. Dat kan ik regelen, dat kan ik regelen. Oh, dat is het belangrijkste niet. Funs. Jawel, Funs. We hebben de zaken goed voor elkaar. Nou. Daar ben ik tegen. De oude en de gebrekkige. We hebben geen vergunning. Mooi, ik ken jullie. Oh. Bah! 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 Smerig. Bah! Pak hem. Fuck hem.
Niet tegen. Heb je geen vergunning? Was er een reep chocolade? Twee. Bah. Bah, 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 bah. Zo. Zo zit Geerlu nu in één. Al geloof je dat niet. Maar ik kan het weten. Zoals Geer nu zingt. Dus, veel vreugde aan de gemeenschap uit het weten. Lepen hier al markante figuren te zweten. Het is te lang geleden. Dat doet je niet meer. Daarom willen we vergeten. Keer op keer. Maar ik vergeet niks. Dingelingeling. Maar ik vergeet niks. Ik ben er altijd bij geweest. Van mijn brood kreeg Geer deze keers. Is dat het? Nee, Pippo. Zo heb je gehoord van de dwaalleesjes van Ech. Je ziet ook geen mens meer. Die zijn weg. Bij iedere leugen die hier is verteld, heb ik 1 leesje minder geteld. Tot slot wordt er geen meer te zien. Alleen vandaag nog. U hebt nu toch allemaal bijeen. Ah.
ai. Ah, stop dat ding daar. Ja, kom. Kom mee. Zet erin. Sjehoed. Klingelingeling. Allemaal stil. Ondersteun. Applaus. Nou, is al weg. Het ongelooflijke is hier waar gebeurd. En dat wat waar wordt, wordt niet geloofd. Weer sloot een stapje uit en kwam naar het jaar 700. Toen woonde er achter de Rijksweg niet meer als een man of 100. Die wilde, maar duk voor niks. Ze kosten er net van leven. En dat was ook niet niks. Ze woonden zich het verlaten. En als ze in de wind zogen, dan worden ze op doorreis en zo waar goed de weg vragen. Maar het dorp bleef goed, op de ene dag in maart, wie Pepijn van Herstal het dorp zou passeren met koets en paard. Het stuit in het Holland zo beschreven. De hulpvaardige echtenaren hielpen uit het moeras. Maar mij maakt nemens wies dat iedereen zo hulpvaardig was.
Van hoe lang moet dat nog? Ik doe niet de Zanneke. Zanneke, dat wordt heel langs. Maar ik moet plassen. Kan ik erachter in de stoel plassen, ja? Dat is te lang niet aan het Jongen. Mensen doen werkelijk dat er mensen nog nooit een vuur aan het is. Die zin die iedereen hetzelfde doet. Dat weet ik ook wel, maar de zin van dat ik niet voor die trekken. Jongen, ik heb gehoord dat je goed kunt. En dat is de week achter. Hij steekt daar maar uit. En nee, tijd. Ha, dat loopt er bij niet uit een snaakwerk. Nooit wordt dan naar de voet op verzoeken. Nee, de noten weer niet verzoeken. De noten weer in tweede. Dat zal het wel die eerste keer dat die hebben. 2 jaar dan eerst. Jongen, dat is mijn tijd. Ze werken. En hoe wacht jij? Die werken niet. Van zweten, een echte heer van Zuid, is het niet mossen weten, een echte heer van Zuid, en alleen maar constateren, dat er met een beetje muutje, wel kan transpireren. Als er een spoorgeboren bus, met z'n wat stinken is. Het hoenderhok, de varkenstal, de luxe stront en vis. Maar de echte heer van Zuid heeft geen verstand van zweten. Een echte heer van Zuid is het niet mossen weten. Een echte heer van Zuid kan alleen maar constateren dat er met een pietje muutje wel kan transpireren. die vader stinkt, die moeder stinkt. Ze werken en ze mogen. Die weten wel wat zweten is. Ze zijn bezwet geboren. Maar een echte heer van Zuid heeft geen verstand van zweten. Een echte heer van Zuid is het niet mossen weten. Een echte heer van Zuid kan alleen maar constateren dat er met een beetje muutje wel kan transpireren. we kennen nog geen douche of bad, parfum, deodorant. We ruiken onze eigen ruk, dat lukt niet onze schuim. Maar een echte heer van Zuid heeft geen verstand van zweten. Een echte heer van Zuid is het niet mossen weten. Een echte heer van Zuid kan alleen maar constateren dat er met een beetje muutje wel kan transpireren. en als ze het niet beter weet, en dat ze dan gewinkt. En ruikt ze aan de echte heer, dat het ook nog anders ging. Want een echte heer van Zuid heeft geen verstand van zweten. Een echte heer van Zuid is het niet mossen
Sleutel voor het werk. Hij zit vast. Wat? Hij zit vast. Op helemaal niet aan het knapen. Hier is toch vlot, hè? Ja, is wat is weten met z'n nog. Spaas! Plaats! Beste boeren, mijn karos zit vast. Kunt u mij helpen? Nou, kijk, hè. Wil jij helpen en dan heb je een team. Dat ben je. Beste niet wat je wel juist. Ja, het zal eens goed met je gaan, zeg. En ik wil het niet aanvullen. Ik ging met een snoer van de graaf. En deed neus. En deed neus, dus geen rente. Nu nog geen was zitten. Dat is niet waar. Wat brengt u tot hier? Heb ze dat niet gehoord? Nee, wat dan, hè? Dat is de graaf. En hij een dokter. Die is een beetje gehandicapt. Die kan niks meer zien. Nu weet hij richting Berg daarachter. Die wordt van wonderen gebeuren. Nee, dat is toch niet meer, hè? Ja, tuurlijk lukt het lessen. Dat is toch vader? Je hebt toch niks anders te doen dan geld te tellen en te geloven? Hey, dat klinkt het eigenlijk aan de Dat is een gek. Stom kriek. Dat is heel niet doen. Dat is niet. Dat is een lach geworden. Nee. Stom kriek. Je moet er weer onhuwelijk in. Een aardige zoon van de vangers. Dan heeft ze zorgen dat je je maar je wilt er geen in. Hoe kunnen we bij het familie met moeilijk kennen? Je bent toch niet dat die vader zijn daar voor moeilijk hebben, normaal. Maar het moet wel moeilijk zijn. En dat het ooit moet kunnen dat je er geen haal bent. Wat Oosterlandse torenweg eigenlijk? Ja, dat is zo'n dom vraag, hè? Nou, dat is geen vraag. Ik wil wel geen helpen, hè. Maar je zit bij één gewerkt. Ik zal u kostelijk beloven. 2 gouden ducaten zou genoeg zijn dan ik aan. Twee gouden praten, wat dat wilden we gaan. Ik kan nog een jaar op z'n eten. Maar je kunt er toch voedsel voor kopen? Oh. Nou, wat heen, hè. Er ligt erachter. Dat we hebben de weg waarschijnlijk kapot gebaren. Dat is waar. Dat is waar. Ik maak met jullie de volgende afspraak. Jullie helpen mij hieruit en ik laat een brug bouwen over dit moerasgebied. Goed, een brug. Maar kent je het wel een van Eekhoorn zien? En de koper beslagen is stevig. Akkoord. Misschien moet ik nog vaker door dit gebied en dan kan ik met al die rotzooi bestaan. Hoe het? Je helpen het heel goed. Ja, dat horen we later. Stomgordien. Blablabla. Snot aan.
Ik heb nog meer. Ja, kan gewoon. Lekker. Heerlijk. Alles één. Ah. Kom. Toch? Gezellig. Ja. Zet. Ik krijg geen honger. Kom, verdelen. Nou. Ja. Zoek er al tegen. De Eda. De Eda. Smaakt goed. Ja, lekker. Kom maar reclame. Die wil ook, hè. Ja, ze dat. Ding-ling-ling-ling. Wat is dat dan? Ding-ling-ling-ling. Het is wel gezellig hier. Ja. Hier kent je dit verhaal en ook wie het afleep. Ja. Maar Ja. Oh, sorry. De brak werd hier te zwaar en zonk in het diep. Maar ooit zal die kraan weer omhoog komen. Maar dan is er niet meer van koper beslagen, maar met gooien bloemen. Tenminste, dat zeggen ze. Ik weet niet of dat waar is, want nu stuit uit de pijnkliniek. En dat is ook niet niks. Die zijn al zeker 10 jaar aan het renoveren. En Wim moet het allemaal financieren. Niet de Rabobank of wel? Misschien hebben die het goud gevonden. Als dat was, dan heeft de brug tenminste nog nut gehad en kreeg het gooie doel tenslotte nog te schat. Zo, zijn er hier gaat verhalen hier in echt. Kom, oog van mij. Vertel je met goed en slecht. Ik maakte de keitelen zuiver, tot het blingje en glom, en daarvoor kreeg ik het riestepap in een kom. De lu was tevreden over mij en tegen mij eren. Tot er het koetjong worden, die me tegen cousineren. Toen heb ik niet meer gesjoerd. En ook niet meer gesopt. Nee. Toen werd ik waakzaam. En bleef overal bij op. Nou, ik weet bijvoorbeeld nog meer grote liggen hier in echt. Maar dat heeft zich ook al menig geen druk op besleg. Wat denk je van de dood? Er ligt ook nog ergens aan de top. Die is nog neergelegd door die dame. Die dame, die juffrouw. Die juffrouw. Nog één keer. Die juffrouw.
Van veel naar kijken. Stopgardiner. Geen personeel. Dat kent je ook bij de Rabobank. Wow! De dame! Ik zie geen flikker zo. Hoe zeker, en nu schrijft hij weer. Hé, Anne. Ja, de schoen is wel van binnen chalet. Kom nog, kom nog! Hier kunnen ze het ook doen. Mag ik eens een liedje zingen? Nee, Niet dat liedje weer. Eén, dat is één, en enige Jezus Christus. Alleen, God alleen. Ik alleen. Ja, dat is twee. Die twee steden overleed. Alleen, Jezus Christus. Ik alleen. Ik wil hem gebruiken. Die goed, ja, daar ik ze met die klets achterover en ja. Waar is dan weg gegaan? Maar heb ze er nooit zo vroeg drie, dat is drie. Beetje goed gegaan. Drie, God, ik heb verloren. Drie, de waarheid woont. Die twee steden overleed. En de ene Jezus Christus. En de ene God alleen. Ik alleen. Klopt. Cool, hè? Kom best eigenlijk ten hele tijd van die heilige leedjes en zingen tegen mij. Heilige leedjes? Ja. Dat is zo mooi. Dan hoor je mij maar je niet te gaan biechten. Ja, zo'n wazel heb je nog nooit gehad. Ja, zeker. Maar als het terugkomt van Deteren van de kermis, hoef ze dich niet te bieten, die bestuursangelaars. Maar hè, je zo bij mij hoor. Wie ik? Ha! Wie ik? Keuze, weet je Dat heb ik nog nooit gehoord, toch? No. Maar wie dat daar is? Ach. Ten eerste ben ik altijd koeajong geweest. Koeajong. Dat heb ik genomen zo. Doe het. Dat is beter dan dit zeg. De tweede in de processie dragen altijd de tabernakel. Tabernakel. Nou, 4 dukjes ook niet. Oh, Maria, Jozef. En dat deur als de kussen er niet is. Ik hoop kussen. Hulpkussen. Ja. En dan heb je het gemakkelijk bij mij Hey, gekeken. is toch leuk, man, hè? Hulpkussen. Hang eens stil, man, hè. Ja, doe het zelfs, hè? Ja, ik weet niet. Allee, huur op. Kom maar. Ik moet naar huren ook. Wat heb ze te bieden? Te bieden, ja. Dan denken, hè. Dan wacht hem even. Als toen, ja, ik weet niet. Als toen mensen dat heet. Ja, niet, dat hoef ik morgen dus niet te gaan. Dat leg ik tegen al een hele tijd uit. Ja. Ja, ik weet het niet, joh. Allee, vertel hoor. Ik wil het nu ook weer aan. Ja. Maar lang genoeg doen. Doe het.
ook de kerels op de betere door. Ik hou dich al een flink stukje die beurten. Ja, dat is leuk, hè? Ah, Maria Jozef. En dan stond ik niet door. Nou, je hebt dat denk ik. Hoe stond je? Ja, gewoon denk ik. Oh, je stond voor de Jimmy, joh. Jimmy. Hoe heet het weer? In deze. In deze. In dit. Nou, gang door. Ik hoor het goed voor je. Maar ja. Ik hou ik al door voor eerst die ook en ik hou ik hier geworsteld hier, ik weet wel eens boven die dingen, weet wel wat zo geworden. Hou ik als boven geworsteld. En zo ja. En ik heb zo'n niet over het vroeger leen naar de steenfabriek waar je lopen hebt. Zo'n bandje, een rollende band. En ik had dus maar hoe die gelijk terug, maar jullie die aan de blues gingen spreken. Er is nog geen zee. Dat is wild vlees, dat is later aangegroeid, dat is niet geruid, de hoogste niet met de bieten. Ziet. Het is een scheiding van hoofd en van room, van lichaam en geest als het ware, van mijn mooie hals rest een bloedige stoom. Het is heel wat jaren geleden, de Spanjaarden heersen in echt. Verdedigde heem en haven, maar kijk mij nou staan, er kwam niks van terecht. Ik werd gekleineerd en getreiterd, geslagen, gemarteld, gekeeld. Niets over dan brokken van muren, je staat op de resten van mijn mooie kasteel. Levenloos liet men mij achter, mijn geest die vond geen rust. Gedoemd om te dolen en dwalen, mijn geweten wil wraak, maar moord is mijn lust. Moord mijn lust en mijn leven, dopperrollen voor mij. Mijn ketel gevuld staat op het vuur, met knepels en schedels, dit duistere uur. Mijn schatten die liet ik verzinken, 3 kisten diep in de grond. Niemand had tot op heden geluk, veel geluk, niemand groef en vond. Jullie twee ook niet de slimste, jullie twee trof het lot. Jullie twee mogen het wagen, te graven heel diep in de resten van mijn slot. Kom over 9 dagen met klompen en schoppen brandnieuw. En zoek zonder een woord, graaf diep, graaf snel, een uur is maar kort. Dus graaf voort. 3 kisten zult gij vinden, 1 voor kerk en de armen van geest. De 3e moogt gij houden en delen
ge door twee, mits gij zwijgzaam zijt geweest. Een uur is maar kort en ik is te verzinken in onpeilbare diepte van de dood. Eeuwige verwijten zult gij elkander eeuwig verwijten, alleen om een woord, alleen om een woord, alleen om een woord, alleen om een woord. Maar wat is dat in de verte? De klok die klinkt, ik moet erheen. Een uur is maar kort, gaat nu huiswaarts, keert weder naar Eindhoven. Wat mensen dat ze doornemen. Dat heb ik toch. Ik zou die club al betalen. Je hebt een koffie gekookt. Nee, ik kan het zien uit wie de raam man. Laat ik eruit toe dragen. Oh, dat is waar, ja. Dan moet het hier anders. En zo iedere keer er over echt hebben, hè? Ja. Dan moet je er toch nog zo aan denken, dan moet je ook wel een keer herkennen. 3 keer gekookt. Ja. 1 nog niet hebben. Ja, wat voor mens? Hoe is dat? Ik wil een keer dat die voor gehecht hebben. Ja. Die wil rijden. Maar nou, toen is het nog niet nog. Hagel. Zwiegel. Zeg je het ook voor? Ik kom. Goed.
Ik word geen dom. De gordijn, ja. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ja. Ze groeven nog een tientje, maar zonder succes. En dat we voor die twee alleen maar een les. Spreken is zilver, maar zwiegen is een kist met goud. Dit heeft die twee vergeten. Toen ging het fout. En nu is het pauze.